Ciao tutti, hallo iedereen en leuk dat je er weer bent. En voor als je nieuw bent, ik post elke week Farming Simulator video's waarin ik graag een glimlach op jullie gezicht wil toveren. Dus aangenaam. Wij hebben op dit moment 2 contracten lopen waarvan er eentje op een mega veld 13 is. Waar we nu een werker het contract laten uitvoeren en hij is op dit moment aan het ploegen. En vandaag gaan we beginnen met het contract op land nummer 7 waarop wij balen moeten maken. En onthoud zijn gezicht, want deze man is geen zuivere koffie. En dat is nog licht uitgedrukt. Dus laten we beginnen. En ik wil iedereen nog bedanken die massaal heeft geabonneerd afgelopen week. We groeien echt mega hard. Het is niet normaal. En dat is echt super gaaf. Dus thank you, thank you, thank you. En ik wens jullie heel veel plezier met de video. Wij moeten naar veld 7. Dat is ook in de buurt. Je ziet het al op het rondje. Zie je het al knipperen. Nu gaan we nog wel even kijken wat de opdracht precies is. Hierboven. Maai het gras op veld 7. Maak er balen van en wikkel ze in folie om er kuilvoerbalen van te maken. Wow, dit ding stuurt grappig. Ja, en veld 7 ligt eigenlijk gelijk hier rechts. We moeten even kijken hoe we hier het beste komen. We zijn er. Laten we hem uitklappen. Wauw. Oh, dit is top. Oh, dit is cool. Hij doet hem al gelijk gewoon in een zwaad. Hoeven we het niet eens bij elkaar. Waarom hebben we een harker gekregen eigenlijk? Waarom? Oh. Oké. Opletten voor bomen. Ja. Genoteerd. Dit is echt freaking awesome. En hij gaat kapot snel. Wauw, maar dit gaat echt snel. 25 km per uur. Hup. Ik hoop dat die bocht niet te scherp is. Dit is wel echt een mooi stukje land, hè? Om te hebben gewoon. Ja, wie weet voor in de toekomst is dit wel een perfect stuk land. Om bijvoorbeeld ook misschien fabrieken op te bouwen. Want er zijn niet zoveel stukken land waar je echt vrij op kan bouwen zonder dat je moeilijke bochten hoeft te nemen. Dit zit zeg maar niet helemaal ingebouwd in muurtjes. Wat mijn stukken land nu wel hebben. Dus dit kan wel een perfect stuk land zijn voor productiegebouwen. Het is heel open. Het is, ja, redelijk recht. Redelijk. Ik zeg nou wel dat het recht is, maar het valt eigenlijk wel mee. Maar goed. Ik denk dat we 2 keer een rondje maken hier aan het hoofdeinde van het veld, wilde ik zeggen. Maar ik ben even vergeten hoe dat heet. Dan kunnen we makkelijk dan keren. Zo, 112 euro loon betalen. We hebben dus 112 euro loon betaald aan de werker. We gaan straks ook kijken wanneer we klaar zijn met het maaien. Gaan we kijken hoe ver de werker al is en hoe hij zijn werk doet. Ik vergeet elke keer een stukje. Dat komt omdat hij zo snel gaat. Dan mis je dus ook heel veel. Nou, dit is wel gaaf. Dit is echt een mega ding. Volgens mij is die ook kapot duur. Zullen we even kijken hoe duur dit ding eigenlijk is? Gewoon voor de lol. Hier, Myers. Daar is die. 380.000 euro. 449 pk. Wauw. Ja, ik vind hem wel echt super gaaf. Echt super gaaf. Oké, dit is dus echt niet handig. Kijk die zwaden die ik hier heb achtergelaten. Nee, dit gaat echt een drama worden. Oké, dus dan gaan we hem even recht maken. Hier. Dit gaat nergens over inderdaad. Dit is niet te doen joh, als ik balen moet maken. Goed gedaan Seniet. Goed gedaan. Kijk, ik zou het nog wel bij elkaar kunnen harken opnieuw om 1 rechte lijn te maken. Dan moet ik even de hark pakken. Hebben we daar echt zin in? Ik weet het niet. Twijfel. Maar als het goed is, heb ik nu een rechte lijn gemaakt. En komt dit helemaal goed. Maar goed. Dan gaan we dit land even afmaken. En dan zie ik jullie zometeen.
zijn bijna klaar. Hierna nog 1 klein strookje. En dan zijn we goed. En dan kunnen we... Ja, dan moeten we even kijken wat we allemaal hebben staan bij de shop. En wat we moeten meenemen. We hebben in ieder geval weer een andere tractor om mee te rijden. Dus dat is wel gaaf. En we gaan dan ook gelijk even kijken hoe de werker het er vanaf brengt. Oh, recht. Oh my god. Zo. Gaan we hem uitschakelen. 24% van veld 13 is voltooid. Dat betekent dat de werker 24% heeft voltooid van het ploegen. En dan gaan we zo even kijken wat hij allemaal aan het uitspoken is. Maar dan rijden we eerst even terug naar de shop. En zodra we deze maaier hebben geparkeerd, dan gaan we even een kijkje nemen bij de werker. Hoe hij of zij, ik heb eigenlijk niet eens gekeken of het een man of een vrouw is. Volgens mij een man. Woehoe. Voorzichtig zijn met de spullen van een ander. Nou, dit ging goed. En uitschakelen. Daar is hij. En het is inderdaad mijn buurman. Zonnebrilletje op zijn petje. Ja. En hij gaat goed hè met het ploegen. Het gaat echt goed. Hij is al echt ver. Nou, zet hem op hè werker. Zet hem op. Oké, laten we even kijken wat we hebben. We hebben hier de Fendt 930 Vario. Dus weer een 930 hè. Wauw, kijk dan. Die ziet er echt nice uit. Maar het is wel leuk om weer even een andere trekker uit te proberen. En wat hebben we hier? De Vicon Vanex 904. Dit is een schudder. Dus ik denk dat we deze niet nodig hebben. Want er valt niks te schudden. Want voor schudden maak je hooi. En van hooi maak je geen koolvoer. Dus dat is sowieso onzin. En dan hebben we hier de balenmachine en de balenverzamelaar. Of de balenpers eigenlijk. Hè? Ik werd daar laatst op gecorrigeerd dat ik balenmachine zei. Maar het is een balenpers. Boom, daar gaat hij aan. Wat we dus gaan doen, dan gaan we de balenmachine meenemen. Het is best een less is more interieur. I like it. En dan gaan we de balenpers meenemen. Zo, dan hebben we hem gekoppeld. En dan kunnen we kijken, de baalgrootte kunnen we wijzigen. Hij staat nu op 240 centimeter. We kunnen 180, 220 en 240. Nu wil ik nog even 1 keer het contract bekijken, want volgens mij heb ik het niet goed gelezen. Balen maken. Maai het gras op veld 7, maak er balen van en wikkel ze in folie om kelvoerbalen van te maken. Breng de balen naar de General Store Bale Sell Point. Maar, jongens, dit klopt echt niet. Weet je waarom? Waar is het inwikkelen in folie dan? Oh. We hebben het niet eens gekregen. Dit is een schudder voor hooi. Dit is... Ik dacht dat dit dus de foliewikkelaar was. Is dus niet zo. Oh my god. Dit harkt gewoon alles bij elkaar. Dus waar is de balenwikkelaar? Moeten we die huren? Dit hele contract klopt gewoon niet. Tuurlijk heb ik dat weer. Jongens, we worden hier gewoon keihard opgelicht. Ik word weer opgelicht hoor. In Farming Simulator 22. Wauw, hoe is dit mogelijk jongens? Hoe is dit mogelijk? Even serieus. Hoe dan? Oh my god. Nou, we gaan wel in ieder geval naar het veld rijden. Oh. En dan moeten we maar even kijken, ja, hoe we dit gaan oplossen. Het wordt waarschijnlijk een balenwikkelaar huren. Erbij, nogmaals. Oh. En dan moet je voorstellen dat ik voor al deze apparatuur ook heb betaald. Het is ongelooflijk gewoon. Ongelooflijk. Oh my god, nee. Nou, dan zijn we aangekomen. En dan gaan we even kijken welke balenwikkelaar voor ons het beste is. Deze gaat tot 150 centimeter, is te weinig. Oh, en dit is trouwens alleen voor ronde balen.
Deze is voor vierkante balen en die gaat tot 220, dus dan gaan we hem zetten voor 220. Nu hoop ik dat ik niet ook een balenspies moet hebben en zo om de balen hier zelf op te laden. Maar goed, ja, we hebben geen andere keuze. Daar gaan we achter komen dan. Dus dit wordt hem. Oh, wij zijn zo opgelicht hier. Ja, het is gewoon niet normaal. Nou, dan gaan we hem uitklappen. Even controleren. Ja, hij staat op 220 centimeter. Dus dat gaan we dan ook doen. We gaan hem inschakelen. We gaan hem laten zakken. En dan, ja, dan gaan we er maar wat van maken. Oh my god. Ik kan nog steeds niet geloven dat deze man... En dan gaan we even zijn kop erbij halen wie ons heeft opgelicht. Deze man... Clifford Powell. Hij ziet er ook echt uit als een oplichter. Hij heeft ons gewoon zwaar opgelicht. Wauw. Want we hebben zijn apparatuur geleend. En ik kan het gewoon niet geloven. Hij ziet er echt uit als een oplichter. Kijk hoe die kijkt. Geen geweten die man. Geen geweten. Oh, dat we hierin in zijn getrapt, hè. Het is ongelooflijk. Wie had dat gedacht, dat we ooit opgelicht zouden worden hier bij Farming Simulator? Ik ben in real life ook opgelicht tijdens de verbouwing van mijn huis. Dus nu heb ik gelijk een leuke vraag voor jullie. Zijn jullie wel eens opgelicht in het leven? Laat het weten onder in de reacties. Ik ben echt benieuwd. Ja, ik ben dus wel eens opgelicht met mijn huis. Ik ging mijn huis verbouwen. En ja, diegene die had me gewoon zwaar opgelicht. Ik heb uiteindelijk wel een rechtszaak aangespannen. Want ik laat natuurlijk niet zomaar met me sollen. En die heb ik wel gewonnen. Maar ja, je haalt er nooit uit wat je er werkelijk voor kwijt bent. Dus ja. Ik vind het trouwens echt zo leuk om jullie reacties te lezen. Dat is echt gewoon een van mijn favoriete onderdelen naast deze content maken. Om gewoon jullie reacties te lezen, met jullie te praten. Ja, het is geweldig. Oh, ik zit helemaal niet te laten zien hoe die balen gaan. Maar hij poept het dus gewoon uit. Oh, nee, dat klinkt ook weer niet netjes, hè. Maar ja, hij dropt dus zeg maar de balen. Dit is wel echt veel beter dan ronde balen, hè. Want met deze vierkante balen kan je gewoon door blijven rijden. En hij gooit het er gewoon uit. En met mijn ronde balen moet ik elke keer stoppen als die vol is. Dus dit is wel echt beter. Ja, je ziet dat hij af en toe wat gras laat liggen. Stel dat we aan het einde bijna een volle bouw hebben, dan kunnen we... Oh, hier is nog een hele streep. Dan kunnen we dat ophalen. Maar als we dus eindigen met heel weinig gras in de balenpers... Ja, dan heeft het eigenlijk niet echt heel veel zin. Ik ben wel benieuwd hoeveel balen we hier uit gaan halen. Hij staat nu op 220 centimeter. Hoeveel balen denk jij dat deze balenpers zal maken? We hebben er nu hoeveel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 denk ik. 7 en 2 lijntjes. Dus ik geef jullie nog 1 kans. Succes. Laat het hieronder weten bij je antwoord op of je wel eens bent opgelicht. En dan ben ik benieuwd wie het goed heeft. Misschien ga ik het pas de volgende video laten weten. Want anders kunnen jullie vals spelen. Oh. Ik kan het nog steeds niet geloven. Dit is echt de grootste fout die ik dus heb gemaakt hier weer. Nou ja, grootste fout. Ik heb wel meer fouten gemaakt. Want ik heb natuurlijk 3 afleveringen geleden heb ik echt zware miskopen gedaan. Dus het is trouwens niet de eerste fout die ik heb gemaakt. Maar ja, maar dit is wel pijnlijk hoor. Want dit is gewoon de verantwoording van Clifford. Hoe die ook heette. Eigenlijk moeten we hem gewoon echt... Ja, weet je wat ik ga doen? In de thumbnail ga ik gewoon een balkje voor zijn ogen zetten. Want het is gewoon een crimineel.
Waarom kan het nooit in een aflevering gewoon normaal gaan? Waarom kan het nooit normaal gaan in mijn afleveringen? Het is toch ongelooflijk dit. Nou, ik ga jullie even in de timelapse zetten. Dan kan ik even het tot mezelf laten bezinken wat er is gebeurd. En dan zie ik jullie zo meteen. Tot zo. Nou, we zijn bijna klaar. We moeten echt nog maar 2 lijntjes hier. En dan hebben we nog wel allemaal leftovers. Maar dat ligt er dus aan hoeveel... Zie ik hier nou gewoon een baal? Dit is zo onhandig. Ja. Aan de kant. Oh. Kom op. Ja, en nu die kant op. Ja, ja, ja. Kom op, we moeten er langs. Shh. Hij wil echt niet, hè? Ja, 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 ja. Oké, wat ik wou zeggen, het ligt er dus aan hoeveel we overhouden. Want als het, ja, als dat ding bijna leeg is nog of op de helft, dan redden we dat nooit met die kleine stukjes die we hebben achtergelaten. Maar stel dat het 90%, nou misschien 90% redden we ook al niet eens hoor. Al gaat het wel snel, maar red ik dit zo, dit bochtje? Ja, net. Nou, we gaan kijken hoeveel we overhouden. Nou, dit moeten we nog wel halen. Ik denk dat we nog wel 2 balen, 3 balen eruit kunnen halen. Ja, dit gaat wel snel hoor. We hebben wel echt veel balen. En dan beginnen we met de volgende. Deze krijgen we ook nog wel vol, denk ik. Nou, en dan is het afgelopen. Ik zie het al. Ik zie ook dat het hier al een stukje smaller wordt. Gaan we deze wel vol krijgen? 70, 80, ja. Ja, dit laatste kunnen we denk ik beter ophalen met onze eigen balenmachine later. Dus deze gaan we opruimen. Moeten we hem even lossen ook. Zo, die tegenlicht ook, hè. Hup, lossen. Dus rijden, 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 rijden. Ja, oké. Dat hielp wel. En dan klappen we hem weer in. Dan brengen we deze terug naar de shop. Oh, ook handig hier die baal. En dan gaan we de balenwikkelaar huren. En ja, ik ben benieuwd hoe dat zal gaan. We moeten oefenen met achteruitrijden, dus dat gaan we dan ook maar doen. Oh! Nou, weet je wat? Ik krijg ook de... Weet je waarom? Die fucker heeft ons gewoon opgelicht. En ja, waarom zou het me eigenlijk nog boeien? Ha. Ciao!